Burgemeester Jan Kottelenberg van de gemeente Neder-Betuwe doet aangifte van poging tot omkoping van CDA-raadslid Ton Keuken. De kwestie gaat over de keuze voor een lokale omroep in die gemeente. De bewuste omroep Radio Nova FM aasde op de uitzendlicentie voor die gemeente en zou Keuken diensten hebben aangeboden. Ik kreeg bericht van een raadslid dat hem iets werd aangeboden als hij met een raadsvoorstel mee zou gaan. En dat is puur een poging tot omkoping. En dat was voor mij een rode lijn die overtreden werd. En daar heb ik met de officier van justitie contact over gehad. En we gaan dat aangeven. Ja, en dat gaat om de lokale omroep, hè? Dat inderdaad gaat over de lokale omroep. Ja. Wat zou dat nou gaan betekenen voor het politieke proces? Want er moet nog wel een besluit genomen worden en dit is natuurlijk een ernstige kwestie. Dat we het opnieuw gaan bekijken wat de situatie is. Eerst gaan we dit nu afhandelen en dan kijken we welke partijen willen de lokale omroep aanbieden in deze gemeente. En dat gaan we opnieuw bezien dan. Ja. Nu is er één raadslid naar voren gekomen. Is het niet logischer dat er meer mensen benaderd zijn? Ja, dat kan, dat weet ik niet. Dit raadslid heeft bij mij gemeld en dat is voldoende reden om dit te doen. Ik heb van andere raadsleden niets gehoord, dus ik neem aan dat het bij dit ene raadslid gebleven is. Ja, wat vindt u van het feit dat dit zomaar gebeurt? Ik vind het ernstig genoeg om aangifte te doen. En ik denk dat je daarmee ook een daad stelt dat dit soort zaken in de democratie van Neder-Betuwe ongeoorloofd is. Ik noem het ook een rode lijn die overschreden is en daarom treed ik ook op. Wanneer wordt er gesproken over de toekomst van een lokale omroep hier? We hebben het nu uitgesteld naar de juni-vergadering. Dus we hebben er even tijd voor genomen om dit te laten beklinken. Er komt een nieuwe gemeenteraad ook. Ook dat heeft tijd nodig. Dus in juni komt het terug op de agenda van de raad. Heeft u contact gehad met de betrokken lokale omroep hierover? Ja, ik heb vanmiddag gesprek gehad met de betrokken mensen. En wat kwam eruit? Zij zeiden niks en ze zouden met hun advocaat raadplegen hierover.